Alle vakken in de Jumbo-supermarkt in Dokkum zijn intussen leeg. In 4 uur tijd is er eens niet meer waarom te zien van wat eerst een supermarkt wie. Dit is een hele operatie, maar inmiddels zijn wij het wel aardig gewend. We kennen dat spelletje wel. Maar dit is wel een bijzondere, want we zijn hier 5 weken dicht en dat zijn we eigenlijk nog nooit geweest. Dus dat is wel het meest bijzondere aan deze verbouwing. Hoe komt dat? Ja, dat heeft te maken met de dragende muren die vervangen moeten worden, die eruit gaan. En die moeten vervangen worden door staal. En dat kost 2 weken lange tijd. En vandaar dat we 5 weken dicht zijn in deze winkel. Die wien het 10-tal medewerkers actief om de winkel leeg te heljen. Van waar stappen er wel 100 slopers en bouwers om. Want alles wat eruit gaat, maakt er echt weer in. We hebben hier 50 man werken. Het is echt een immense operatie. Alle artikelen moeten eruit. Alle schappen moeten dus plasticvrij opleveren worden. Dus alle strips moeten apart verzameld worden, weer afgevoerd. Nou, maar je voorstelt dat je dus 20 toeren artikelen gaat stingen. En dan ben je binnen 4 uur de hele winkel helemaal leeg opleveren voor de bouwploeg. Dat is natuurlijk een immense operatie, maar het is echt een immense planning. Ik ben er al weken en weken mee bezig om dit in goede banen te leiden. Als je de laatste klant bent, kan je voor ons een dit doen. Dat is fantastisch. Kijk dan, alsjeblieft. Kijk, ik heb de winkel half december overgenomen en toen waren de bouwplannen al wel klaar. Maar wij zijn eigenlijk vanaf 23 januari zo'n beetje begonnen met de hele voorbereiding. Nou, zeg maar begin januari met de draaiboeken uit laten voeren, bespreken met alle mensen. Want je ziet wel, jullie waren net binnen, nou iedereen weet precies wat hij doen moet. En het is gewoon een geoliede machine en dat is natuurlijk wel heel mooi. Al het spul is dus nou uit de winkel. Waar komt dat eens te plak? Ja, alle vers, dat wordt verdeeld onder de orenwinkels van Kooistra. Die worden dus gewoon weer verkocht. En alle DKW-handels met de droge kruidenierswaren, die komen al weer om in de winkel. En die worden dan weer verkocht ter zijn tijd. De winkel is dus 4 weken dicht. Van midden mei is de gloed naar Jumbo weer hier.